Welcome, dames en heren. This is the month of February. The lezing is for the Mark mensen. Mark mensen, you're going to throw out the trash. Okay, you're gooien iets to the zijkant. Je laat iets los. Je laat een groepen mensen los. Je loopt weg van een werksituatie dat werkt niet voor jou. You recognize that there zijn oneerlijkheid with a group of mannen. Zakenmannen, misschien is je partner. Oké, dus je weglopen van een situatie. Dus de energie is dat, let op, omdat er zijn mensen dat is onder some sort of, there's some sort of onderzoek over een groep zakenman. Misschien is mensen dat je werkt met, samenwerkt met, of dit zijn je boss of je supervisor. There was some sort of a activity, fraudulent activity that was created. Okay. Dus wees voorzichtig. Wees echt voorzichtig. That was echt fraudulent activity. Wees voorzichtig. Okay. Then we see some sort of a verandering. Sommige van jullie mensen denken over some sort of a verandering. En waarom? Het komt door jaloezie. Het heeft mee te maken met jaloezie over geld. Sommige van jullie mensen dat zit into some sort of jullie mannen worden kapot voor investment. Je hebt mensen opgelegd heel veel geld voor some sort of investment. Maar je kan de mensen geld niet terugbetalen. Oké, dus ik zie problemen voor een maakman. Zijn mask is nou weggevallen vanwege door je hebt mensen geld genomen om te investeren en je kan het niet opleveren. Dus jullie maakman tussen de leeftijd van 18 en 45. Er is een onderzoek dat is geplaatst aan een crave, een tweeling en een crave. Mensen zitten nou echt te bekijken een situatie surrounding een tweeling en een crave. Sommige van jullie vrouwen komen achter dat je partner een derde partij in je relatie. Je komt daarachter. Een vriend wil zijn excuses aangeboden, maar je hebt hier geen zin in. Deze vriend heb je echt... deze vriend is echt een vijand. Deze vriend wil terugkomen om zijn excuses aan te boden. Vanwege dat je komt achter dat deze vriend is connected in some sort of a fraudulent activity. The issue dat je geld blokkeert wordt opgelost. Verwacht onverwacht geld. Okay? Sommige van jullie dat hadden een affair met je boss of supervisor, dus komt tot een eind. Omdat zijn vrouw is nou hierachter. Dus als jullie mensen hadden some sort of a affair with a boss of a supervisor, het komt tot een eind nou. A family probeert to relocate, a family wil weg. Mensen recognize that a family is devious, a family is bezorgd door gewoon echte los. Die mensen zijn niet kosher, okay? There is some sort of an issue with a family. Voor sommige van jullie, jullie hadden een relatie met iemand in de family, maar je recognize dat family spoor echt niet. De family probeert to relocate of weg te runnen van een situatie, omdat mensen is nou van op de hoogte wat de family heeft gedaan. Dus je einde maand met een zeer positieve energy, verwacht, onverwacht geld. Dat komt binnen of cadeau of zo. Sommige van jullie maken mensen gaan naar een feestje, je komt achter. Maar dit is zeer positief, omdat dit is onverwacht financial abundance dat komt, dat je had niet verwacht. Oké.
Dus this is een zeer positieve energie voor jullie, maagmensen. En je eindigt de maand in een zeer positieve energie. Nou, dames en heren, je komt achter de logens van kennis. Een kennis dat een diefstal gecreëerd. Deze kennis is een scorpion, een stier, een leeuw of een waterman. Een scorpion, een stier, een leeuw of een waterman. En mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Jij zelf was niet van op de hoogte. Deze informatie komt boven water door bij een feestje of some sort of a connection of a group waar een groep misschien komt samen om Valentines of dat soort dingen. En mensen kennen een kinderenfeestje of dat soort ding. Of een etentje dat je was uitgenodigd. Je komt achter wat een vriend of een kennis heeft gedaan. Deze persoon is een scorpion, een waterman, een stier of een leeuw. Dus daar heb ik gezegd dat je financial status, omdat je hebt geld in de 9e huis en geld in... Dit is geld dat was genomen, gestolen van jou, komt best wel terug. Er is huge verandering. Je gaat kiezen een ander part. Misschien sommige van jullie gaat misschien relocatie doen. Zoiets als voor werk of op een ander plekje kan wonen. Dat soort dingen. Maar dit brengt je financial stability. Oké, dus in je huis van financial stability, een nieuw start. Dus misschien is een nieuw baan. Je wordt gewaarschuwd dat je moet niet in een relatie gaan met je boss. Oké. Sommige van jullie misschien start een nieuwe baan of zo, maar deze man is een romance scammer. Oké. Deze man is door alle vrouwen in het bedrijf niet in die richting gaan met deze man, omdat het komt niet goed uit. Oké, het eind komt van deze man, omdat mensen is snel van op de hoogte wat deze man was aan het doen. Oké. Heel veel van jullie vrouwen krijgen some soort van geld terug. Heel veel van jullie vrouwen, je financial status wordt goed. Oké, een eind is hier voor een boss of een supervisor that creates some sort of an illusion. Sommige van jullie gaat achterkomen wat een boss of een supervisor misschien voor sommige van jullie is je man of je vader. Maar het is in de 10th house, dus het heeft mee te maken met iemand dat je hebt gewerkt met, een boss of een supervisor, leugens en deceptiveness. Nou, de energie van deze vrouw, there was some sort of a geheim. Je komt achter dat there is een derde persoon dat je partner zit te zien. Ik zie dat 2 vrouwen zitten een gesprek aan te houden, waar je komt achter wie is de derde partij in je relatie. Oké, een vrouw gaat het aan jou vertellen. There is een derde partij. Oké, so de slang en de vrouw is altijd, de slang alleen is altijd een geheim. Oké, zoiets als je partner uit iemand anders buiten. Oké, en je komt achter wie is die derde persoon, wie is die andere vrouw. Dat komt, en ik denk, een vrouw gaat het aan jou even verteld, oké. Dus, eerste week is some sort of a conflict met vrienden en kennis. Je zit de waarheid in een situatie uit te zoeken. Tweede week, je financial status komt veel beter. Ook de conflicts met u en je boss. Je boss heeft geen voet op te staan. Oké, this is wat ik heb gezegd. Dus daar komt some sort of a conflict tussen u en je supervisor of je boss. Hij heeft geen voet op te staan. Derde week is een situatie waar jullie jonge mannen tussen de leeftijd van 18 en 45. Het is zoiets als jullie mannen hadden gewoon geld genomen van mensen om te investeren en nou kan je de geld niet terug. Oké, je kan de geld niet weg. Je kan de geld niet terugbetalen. Oké. Some sort of informatie dat was gehouden van jullie komt best wel uit. De waarheid, de geheim dat iets geheim was tegen jou gehouden en je wordt zo blij dat de informatie is nou boven water, want je recognize dat mensen was niet eerlijk en oprecht. Dus je bent blij, oké? Dus deze maand heeft mee te maken met
Iemand heeft geen voet op te staan. Jullie maakmensen is nou achtergekomen. Iemand had geen voet om op te staan. Iemand that creates some sort of fraud of illusion of creates some sort of a chaos for you. Deze person is in the chaos gevallen. Oké, en dus is best wel goed. Dus sommige van jullie, de inner conflicts that you had met yourself, it is now over. Sommige van jullie had some sort of a inner conflicts met yourself. A nieuwe start komt op met je financial status. Oké, dus dat is best wel goed. Dan we zien een eind voor een vriend of een kennis. Deze vriend of deze kennis. Iets is uitgekomen. Je komt achter iets over een vriend en een kennis. Wat een vriend en een kennis heeft gedaan. Een boss of supervisor of een zakenman heeft geen voet om op te staan. Omdat mensen recognize dat deze person was niet eerlijk. Voor sommige van jullie, you have some sort of an issue with a Leo. Een Leo man wil even terug. Ze excuses aangeboden, maar hier heb je geen zin in. Some sort of an offer dat de family even aangevraagd. Het is een nee. A family will relocate ergens onder, maar het is een nee. De waarheid is nou boven water uitgekomen over een kreef, een scorpion, een stier, een ram, een waterman. De waarheid is nou hier uitgekomen over deze mens en wat deze mens zit om te doen. Dus, dames, in de eerste week, je ziet door een conflict dat was aan de hand. Je hebt nou duidelijkheid. Je kan duidelijk zien wat de conflict was over. En dit komt tot een eind, oké? Tweede week, dus financial stability komt best wel goed. Whatever moeilijkheid in je financial situatie, een oplossing komt hiervoor. Mensen nou recognize dat jullie maakman aan de mask op. Jullie maakman dat neemt geld van mensen en hoop voor some sort of a financial, je wil gaan investen. Nou, de mensen willen zijn geld terug en jullie kunnen geld niet teruggeven aan de mensen. Dus daar kom je in de problemen. Dus ik zie een huge overwinning voor jullie maakmensen. Omdat jullie maakmensen komen achter dat een kreef of een tweeling aan een kreef of een kreef gaat achterkomen wat de tweeling heeft gedaan. Maar jullie maken hebben some sort of een grote overwinning over een kreef, een vis, kreef of scorpion person. Oké, want deze persoon had some sort of informatie achtergehouden. En nu kom je krijgt een overwinning omdat de informatie is nou boven water gekomen. Namaste.